Oh. Zei ik ook alweer? China willen wonen. China willen wonen. Nou, dat wil je echt niet. Het is daar hartstikke druk, joh. Dan zeg jij, oh. En een uitglashassen. Nee, jij zegt, oh, nou. Oh, nou, daar wil ik niet wonen. Nee, en het is ook nog heel veel uitlaatgassen ook nog. Ja. Ja, nou, wil ik nou helemaal niet wonen. Nee, dat zou ik ook niet doen. En ze hebben hele hoge gebouwen, dat is heel eng als je naar beneden kijkt. Oh, dat is vreselijk om daar te wonen. Ja, vreselijk. Maar wat ze wel hebben, is dat bij begroetingen hoef je elkaar helemaal niet aan te kijken. Dus dat is wel leuk natuurlijk. Oh, dat is wel uiterst bevriendelijk. Dat is toch over nadenken. Ja, en bij begroetingen hoef je elkaar ook helemaal niet aan te raken. Helemaal niet. Je hoeft helemaal geen hand te geven of zo. Dat is ook hartstikke leuk. Wauw, waar is dat fantastische land? Ja, je hoeft alleen maar even te knikken met je hoofd. Namelijk zo. Pok. Auw. Auw, het is me.